Er is sprake van een chaotische situatie bij de barakken naast de gevangenis SDKK. Daar zitten momenteel meer dan 100 ongedocumenteerden dicht op elkaar opgesloten. Daarmee zitten de barakken heel erg vol. De directeur van de gevangenis, Ernie Floran, erkent vandaag in Extra dat het om veel meer mensen gaat dan normaal en dat er geen ruimte meer is voor nieuwe ongedocumenteerden. De ongedocumenteerden worden wel extra veel gelucht, zo meldt de Extra vandaag. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren zware boetes opgelegd aan 2 oud-bestuurders. Het gaat om de oud-voorzitter van de Stichting Bureau Ziektekostenvoorzieningen BZV, Ali Abdallah, en oud-secretaris Milton Jarga Sarai. In totaal moeten ze meer dan 4 miljoen gulden terugbetalen. Volgens de rechtbank hebben ze zich schuldig gemaakt aan financieel wanbeheer. Het is vandaag 3 weken geleden dat Richard Alberts werd doodgeschoten. Hij werkte als bewaker bij Campo Alegre. Op videobeelden is te zien dat er vlak voor de moord een witte auto op de parkeerplaats kwam, dat er een vrouw in een wit t-shirt uitstapte en daarna naar de ingang liep. Ze vuurde enkele keer op Alberts en gingen toen vandoor. Ondanks die beelden zijn er nog geen aanhoudingen verricht, aldus de politie. De Extra schrijft vandaag over de Raad van Advies. Die heeft gereageerd op een wetsvoorstel voor de instelling van een homohuwelijk op Curaçao. Volgens de Raad van Advies is het mogelijk dat er nog geen algehele acceptatie is van het homohuwelijk op Curaçao. Er zou ook kunnen worden gekeken naar andere manieren om mensen van hetzelfde geslacht dezelfde rechten te geven als huwelijkspartners, aldus de Raad. De rechter heeft gisteren een verzoek afgewezen van de vakbonden APVO, NAPB, STRAF en SAP om beslag te leggen op de dividenden van verschillende overheids-NV's zoals Curoil, Curaçao Airport Holding en Dutch Caribbean Air Navigation Provider. De vakbonden zijn het er niet mee eens dat de overheids-NV's op dit moment nog niet allerlei indexeringen hebben betaald en willen alvast beslag leggen op het geld van de overheids-NV's. Volgens de rechter zou de overheid daarmee in problemen komen en daarom heeft hij het verzoek afgewezen. In de maand oktober bezochten bijna 35.000 mensen Curaçao. Zij verbleven minstens 1 nacht hier op het eiland en staan daarmee te boek als verblijfstoerist. Het is ruim 1000 minder dan in oktober vorig jaar. Dat heeft het Curaçaose Bureau voor Toerisme gisteren bekendgemaakt. Voor de eerste 10 maanden van 2019 is er wel sprake van groei. Los van alle cruisepassagiers hebben in die periode ruim 380.000 mensen het eiland bezocht als verblijfstoerist. Dat is 10% meer dan in 2018. Het Waaigat kent deze week hoog water. Dat betekent dat het water soms de kade opkomt. Het heeft allemaal te maken met springtij, zo laat de meteorologische dienst weten. Normaal kan het water zo'n 10 tot 15 centimeter stijgen in het Waaigat. Deze week zijn stijgingen te zien van tussen de 30 en 40 centimeter.